koffiebar heet Revolver 57. 57 naar de huisnummer. Revolver vond ik heel mooi klinken. Is in elke taal hetzelfde. En is ook een type revolver. En alles samen vond ik dat wel een heel mooi gegeven. In Revolver 57 zit het woord volver, Spaans voor terugkeren. En dat was wat ik voor ogen had. Dat mensen hier graag terugkeren om te werken, elkaar te ontmoeten. En je kan hier ontbijten van 's morgens tot 's avonds. Hola. Wil jij daar een botertje bij? Sorry. Nee, merci. Mijn ING-bankier raadde mij Join aan. Een digitale klantenkaart. 1 kaart voor alle deelnemende handelszaken. Je kan het als app installeren op je smartphone. In praktijk superhandig. Je geeft hier op de iPad bij mij aan de kassa een bedrag in. Je scant je code en de punten worden bijgeteld. Voor 120 punten krijg je een stukje taart of een pannenkoek. 250 punten is goed voor een brunch of een stoofschotel. En voor 1500 punten win je een date met mij. Het is een leuke attentie voor mijn klanten, die zorgt voor interactie. Sommigen maken er zelfs een sport van om zoveel mogelijk punten bij elkaar te krijgen. En als de mensen blij zijn, ben ik ook blij.